Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat meneer Trona niet op vakantie is gestuurd. Dat zegt hij zelf in een persbericht. Alfonso Trona, hoofd van de Belastingdienst, laat in een persbericht weten dat hij verlof heeft opgenomen. Hij geeft daarmee aan dat het is om de autoriteiten de ruimte te geven voor onderzoek. De recherche-samenwerkingsteam en de Landsrecherche voeren momenteel een onderzoek uit naar beschuldigingen van corruptie. Dat is ook in media verschenen en dit onderzoek volgt op een rapport van de SOAB. Trona zegt dat hij vrijwillig even op vakantie gaat, zodat het onderzoek gewoon kan worden uitgevoerd. En hij betreurt het dat sommige mensen op deze manier zijn goede naam proberen te besmeuren, als zou hij op vakantie zijn gestuurd. Hij verwacht binnenkort weer aan de slag te gaan. Volgens minister-president Pisas handelde de statenvoorzitter niet ondemocratisch. Eerder deze maand ontstond er op Curaçao een publieke discussie over het besluit van de voorzitter van de Staten om een door alle oppositiepartijen aangevraagde openbare vergadering uit te stellen. Naar aanleiding van die kritiek die daarop loskwam, heeft de regering van Curaçao onderzocht of deze handelswijze als ondemocratisch moet worden aangemerkt. Maar volgens premier Pisas is dat niet het geval. Tussen 2017 en 2020, toen niet de MFK in de regering zat, werd 34 keer een vergadering door de voorzitter tot nader order uitgesteld. Dus hij snapt niet waarom er nu zoveel commotie was om de vergadering van 1,5 week geleden uit te stellen. Die zou gaan over de minister van Financiën en de hoofd van de Belastingdienst. Volgens Pisas komt die vergadering op een andere tijdstip aan bod. Politie voert meerdere controles uit. Afgelopen weekend is de politie op verschillende plekken op Curaçao actief geweest met het uitvoeren van controles. Er werd gericht op automobilisten, motorrijders, maar ook voetgangers. Op verschillende plekken op het eiland. Ze werden gecontroleerd op wapen- en drugsbezit, het volgen van de verkeersregels en het controleren van verblijfsvergunningen. Later op de zaterdagavond werd er ook op sommige plekken gecontroleerd waar veel mensen bijeenkwamen en waar er wellicht gefieverd zou worden. De politie laat weten dat in de loop naar het eind van het jaar op Curaçao is altijd heel druk op straat, er meer controles zullen gaan plaatsvinden op wapens, op drugs, op vergunningen, op verkeersregels. Dus mensen kunnen zich daarop voorbereiden. Vrouwelijke agent voor de rechter wegens mishandeling. Een 52-jarige Curaçaose vrouwelijke politieagent wordt beschuldigd van mishandeling van haar eigen kind. Ze zou vorig jaar haar minderjarige kind hebben bedreigd en mishandeld met een mes. Ook wordt ze ervan beschuldigd dat ze haar kind een klap in het gezicht heeft gegeven die zo hard was dat het gevolgen voor het oor van het kind had. Nou, eigenlijk zou de zaak vandaag behandeld worden bij het gerecht in eerste aanleg. Dat is uitgesteld omdat er nog meer details aan het dossier moeten worden toegevoegd. Daarom is vandaag de proforma zaak om een nieuwe datum te bepalen waarop de zaak in haar geheel zal worden behandeld. Maar het is natuurlijk opmerkelijk dat een agent, in dit geval een vrouwelijke agent, terecht staat wegens mishandeling van een eigen kind. Meerdere arrestaties politie. Politie heeft de afgelopen dagen verschillende mensen aangehouden. In één geval ging het om een man die een hoge drukreiniger, een pressure washer, had gestolen en het later te koop aanbood op Facebook. De eigenaar liet erop iemand contact opnemen via Facebook, alsof die persoon geïnteresseerd was. Hij meldde de politie en hij gaf door waar de ontmoeting zou plaatsvinden. Tijdens de ontmoeting kwam de man eraan en probeerde de politie de verdachte van de diefstal aan te houden. Zij probeerde te vluchten, er werd een achtervolging ingezet en uiteindelijk is een van de verdachten geschoten in zijn been. Hij is daarna naar het ziekenhuis gebracht en de politie heeft daarmee, de dieven van de pressure washer opgepakt. En dit weekend was er ook in Brievengat een achtervolging van een man die wegrende op de Corrieweg. Hij had drugs en een wapen bij zich. Er moest een flinke eind worden gerend, maar uiteindelijk werd de 22-jarige man aangehouden. Curaçao heeft 300 illegale stortplaatsen. Dat kwam naar voren tijdens de overheidspodcast Kibok en Men over de afvalproblematiek op Curaçao.
Er zijn bijna 30 illegale landfills en dus 300 illegale stortplekken. De Curaçaose overheid is bezig met het opruimen, maar het kost veel tijd. En er wordt natuurlijk een beroep gedaan aan de bevolking om gewoon het afval te storten in de plekken waar dat mag en niet illegaal te storten. De strijd daartegen wordt gevoerd, maar zoals gezegd, met degelijke aantallen is het een lastige strijd. Dan gaan we naar Bonaire. Bonaire weigert Jessica Collins asiel. Jessica Collins is de toeriste die enkele weken geleden op Bonaire verbleef en haar eigen verdwijning in scène had gezet. Na dagenlang zoeken meldde ze zich bij de politie. Ze heeft politiek asiel ingediend. Maar naar nu blijkt heeft de Immigratie- en Naturalisatiedienst dit verzoek afgewezen. De Amerikaanse vrouw heeft in het verleden een rechtszaak aangespannen tegen de Amerikaanse overheid. Het heeft te maken met het grote schandaal rond Jeffrey Epstein. En ze zegt dat zij zowel als haar dochter slachtoffers waren van seksueel misbruik. Dat ze niet veilig terugkwam naar Amerika, omdat haar leven in gevaar is. Wat ze nu nog kan doen is een bezwaar indienen bij de dienst die haar verzoek heeft afgediend. Of een beroep aantekenen tegen de beslissing bij het gerecht in eerste aanleg. Op die manier kan ze toch proberen asiel te krijgen op Bonaire. We houden het voor u in de gaten en gaan nu even naar een break. Vida te mobilier y vos merece una manera más fácil para atender vos asunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na vos alcance. Login fácil, hace transferencia rápido y vos saldo sempre na mão. Tudo de solo aplicación. Descargue por the App Store of Google Play, registrar en Gis algún paso y comienza a explorar a Word. Rápido, seguro y diseñar para cuadrar con vos necesidad. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Ja, orkaan Melissa houdt flink huis in het Caribisch gebied. Er wordt verwacht dat ze maandagavond of dinsdagochtend vroeg aankomt op Jamaica. En orkaan Melissa is uitgegroeid tot een enorme orkaan en met windsnelheden van 250 km per uur. Dat is de zwaarste categorie en er worden windvlagen verwacht met uitschieters tot meer dan 300 km per uur. Daarmee kunnen catastrofale overstromingen in Jamaica plaatsvinden. Dus de situatie is zeer penibel en verandert ook met het uur en het wordt steeds slechter. De mensen op Jamaica hebben inwoners eerder opgeroepen om massaal te evacueren naar schuilplaatsen. Er zijn bijna 900 schuilplaatsen beschikbaar waar hulp wordt aangeboden. En er geldt in sommige laaggelegen buurten ook een evacuatiebevel, maar daar heeft niet iedereen gehoor aan gegeven. Daarna kan Melissa nog onder meer naar Haiti of vooral Cuba gaan. Daar is men ook bevreesd over de gevolgen die kunnen plaatsvinden. Uiteindelijk kan het daar Florida in Amerika terechtkomen. Mike Eeman komt kijken bij de schoonmaakactie op Aruba, Baki del Barrio. Net als op Curaçao kunnen mensen op Aruba ook hun afval kwijt. En de minister-president was aanwezig op het terrein van Arsenal in Angochi en zag dat iedereen daar goed werd ontvangen. Hij heeft de mensen een hand gegeven en aangegeven dat het belangrijk is dat de bewoners zelf werken aan een zo schoon mogelijk Aruba.
Dan was het afgelopen weekend de 40ste editie van de Curaçao Guardian Walk and Run. Groot succes en er kwamen weer veel mensen op af. De eerste editie was dus 40 jaar geleden en nu deden 4.500 deelnemers meer. Enorm evenement. 10 kilometer werd er gerend en door sommigen gelopen. En het is een mooi evenement dat inderdaad al 40 jaar plaatsvindt. En waarbij ook mensen uit omringende eilanden naartoe komen om mee te doen. En dan is er ook een mooi succes geboekt met de Long Table Curaçao. Dat is een speciale inzamelingsactie waar mensen aan een hele lange tafel voor het Renaissance, voor Wind Creek Curaçao, samen eten. 600 gasten. En er werd $50.000 ingezameld ten behoeve van lokale goede doelen. En dat is natuurlijk hartstikke mooi. En het eten was verder ook nog hartstikke gezellig. De hoofdprijswinnaar is de Stichting Alzheimer Curaçao. Die ontving $20.000. Stichting Hamiet, de tweede plaats, $10.000. En Hospice Arco Cavent en Stichting Unie Curaçao kregen elk $5.000. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela heeft de komst van een Amerikaans oorlogsschip in Trinidad en Tobago veroordeeld als militaire provocatie. Die er is op gericht om een oorlog in het Caribisch gebied uit te lokken. Dat heeft de regering van president Nicolás Maduro geschreven. Het schip, de USS Gravely, was zondagochtend voor de kust van hoofdstad Port of Spain te zien. En de komst van de boot hangt samen met een eenheid mariniers die voor oefeningen met het leger van Trinidad aanwezig zijn. Maar het heeft er natuurlijk ook mee te maken dat Washington nog 7 oorlogsschepen in het Caribisch gebied heeft en 1 in de Golf van Mexico. En volgens Maduro is alles gericht op een gewelddadige ingreep in zijn land. We houden het voor u in de gaten en dat doen we morgen en ik hoop dat u er dan weer bij bent. Het allerbeste, tot ziens, dag.